the energy vibration Lezing voor de Weegschaal Sun, Moon en Rising Sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration Lezing. It is the week. Deze week is the week of the lovers, de geliefden. Dus het heeft mee te maken met family issues en situatie kinderen. Moeder-vader issue, die komt op in de Lezing. En niet vergeten om te crosswatch. De maandelijke lezingen zijn all up. Ga eens even kijken. Ga terug naar de full moon lezing om te zien als deze mensen komen op in je full moon lezing. En je heeft mee te maken met de steermaker of stenbock mensen 45 jaar en ouder. Dus mannen en vrouwen 45 jaar en ouder. Het heeft mee te maken met family issues, maar het is zoiets mensen die is close naar jou naartoe. Ik ken vriendinnetje, ik ken goede vrienden. Dat soort van situatie dat speelt in deze week. Dames en heren, we gaan even kijken om te zien wat komt uit voor jullie. Het is een rammelige week. Ik krijg niet de energie van de number in deze week. Ik weet niet wat de energie van it is nieuws. Het is de energie van kinderen in deze week. Het heeft mee te maken met kinderen en het heeft mee te maken met de mensen van past leven. Dat je realiseert wat is gebeurd. Ik zie dat je bent in een positive alignment from energy. Dat je bent weg van een situatie en je ging vooruit. En dit was best wel positief. Dan hebben wij de energy dat sommige van jullie moet jezelf beschermen en je property en je asset beschermt, omdat daar zijn mensen die zijn hunger voor wat je heeft. Dus realiseer dat. En het heeft mee te maken met family mensen. Family mensen, je moet even je situatie beschermt. Van je kinderen en van family, oké? Van je kinderen en van family. Ik zie een organisatie dat sommige van jullie hebben een issue in een organisatie. Ik zie dat de issue heeft mee te maken met de kinderen in een organisatie. Dus kan de overscholen, de hoge leraar, een hoge lerares en dat soort van issue met kinderen in de school. Maar ik zie dat een steermaker of stenbock gaat even binnenkomen om jou te helpen met deze issue, oké? Nou, deze dame is hier voor de school, maar deze dame is ook hier vanwege doordat sommige van jullie hebben een issue met vrienden of een ander partner of een ander groep of onder twee mensen. Ik ken je schoonzus en je broer en je schoonzus of je zus en je schoonzus, of ik ken gewoon iemand dat je kent van de pastleven, dat deze persoon is even terug. Voor de mensen tussen 18 en 45, word voorzichtig. Voorzichtig vanwege doordat daar komt onverwachte nieuws naar jou. Word voorzichtig, oké? Word echt voorzichtig. Sommige van jullie have issue met je kinderen. Onverwachte nieuws over je kinderen komt voor jullie, oké? Sommige van jullie hebben echt een effecten. En deze effecten was effecten om je stability, om in balance om te brengen, om je financial, om je materialistic world, om in balance om te brengen. En je gaat dat even de kracht vinden om dat om te doen, oké? Sommige van jullie, het is geen week van nurturing. Het is geen week waar je voelt echt de nurturing energy. Maar je hebt jezelf nodig om even jezelf in balance om te brengen, oké? Sommige van jullie hebben een issue waar je hebt zoiets als, nee, ik heb geen issue with dat de beslissing dat ik heb genomen is zoiets als, sommige van jullie hebben een issue of een situatie ook te jou verlaten in de maand van juli. En is zoiets als, ik heb geen problemen met, ik vind het goed. Ik heb echt geen problemen daar. Ik ben goed, ik ben vooruit in het leven. Ik vind het best wel goed. Sommige van jullie zien een vriendschap tussen u en anderen
in een grote licht. Het is zoiets je realiseert dat een vriendschap tussen u en een neefje of zo, je ziet de waarheid over deze persoon. En je besloot dat je gaat jezelf hier weg van. Je houdt jezelf weg van af deze mensen. En ik zie zoiets als, je gaat weg, maar je gaat echt niks zeggen. Je gaat gewoon op je eentje en je gaat gewoon. Omdat het zoiets als, je komt achter dat vrienden of familie of mensen dat je kent voor een heel lange tijd. Je zag iets over de mensen dat dat je had niet eerder gezien. En nu je besloten, ik moet niks hier hebben mee te maken. En ik heb mee te maken met dit ken oude vrienden. En die zijn een koppel. En is een stiermaker of stenbok. Die zijn een koppel, is een stiermaker of stenbok. En die is gekoppeld met een viskreef of een scorpionetje vrouw. En het is zoiets als, ik heb je broer en je schoonzus of je zus en je schoonbroer. Whatever the issue is en de situatie, je gaat even de waarheid zien over deze persoon. Ik ken vrienden. So it says, ik ken je vriendin of je vriend, maar je gaat de waarheid zien over deze mensen en je gaat even wegstoppen. Sommigen van jullie, je staat op tegen een organisatie voor een onterecht dingen dat is gebeurd. Je zit daar te communiceren. Ik ken een school of iets met je kind. Maar er is een issue met een organisatie. Het heeft mee te maken met een kind. Voor sommigen van jullie, het is geen kind. Maar sommigen van jullie, het is zoiets als je communiceert omdat er een aantrek of iets is gebeurd. En je communiceert dus met de organisatie, oké? Sommigen van jullie, een stiermaker of stenbok ga je helpen met een issue dat je had. Met some mensen. Je had een issue met some mensen. Deze mensen kunnen de koppel, je hebt een issue met een koppel, en het is zoiets als deze vrouw heeft een resolutie gevonden voor de issue. Het is zoiets als, je hebt medelijden met deze vrouw en deze vrouw heb je geholpen uit een situatie van weekends, doordat die vrouw heeft gewoon iets rechtgezet dat was onheerlijk. En de vrouw of iets rechtgezet dat was oneerlijk. En dit is best wel goed. Oké, we hebben 2 energy. Rechte hand en de linkse hand. Deze zijn begeleide energie. Engel dat komt op voor jullie is begeleide engel dat komt op voor jullie. En we hebben Francesca. En Francesca zei dat in deze week visualiseer wat je wil en wat je wil gaan bereiken. En als je visualiseert wat je wil en wat je wil gaan bereiken, deze angel ga je helpen om het in stap te brengen. En dit is best wel positief, oké? Als je kiest de linkse hand, we hebben Serena. En Serena is zeer positief. Serena is de engel van financial abundance. Abundance kan met eten onverwachte, uitnodiging voor dinner onverwachte, cadeau komt in voor je verjaardag onverwachte, verrassing dat komt in als je heeft geld nodig, omdat dat sexy. Als je geld nodig hebt, gaat ze deze geld aan jou gaan brengen. En dit is best wel goed, oké? Dus dames en heren, ga eens even kijken voor je partner of je vriendin of deze 2 mensen om te zien wie zijn ze, hoe deze stiermaker of stenbok mensen. De dame is best wel goed, om de dame ga je helpen met een issue. En maar de koppel is eng. Is 2 enge mensen, oké? Dus, dames en heren, ik wens jullie een fijne week. Namaste. Ik ben weer terug, dus als jullie willen lezen, even klop on the door. En ik spreek jullie volgende week, oké?